Ja, Dirk Buitenzorg, het hinder van de sportredactie van Omroep Friesland. En daar is in feite al je maar begonnen. Die kochten me in oktober van 2011. Nou ja, toen kwamen er al die donateurs bij die dus hielpen, maar hield. En op een van die donateurs, Jon, kwam deze vraag van, goh, wil je eens een koers rijden? Nou ja, daar hebben we natuurlijk in het verleden nooit over nagedacht. Maar het liep me nou wel heel aardig om te doen. Maar hij voor de duidelijkheid, Gerrit is nou net met Dirk onder het rijden. Nee, Dirk had het dream wist voor de Karno. Ja. Dus ja, spannend. Zaterdag dan maak ik voor. Gerrit Dunning die leidt het aan, maar hij zal denk ik even zijn ereprijs afgelopen geven voor de benen en wielen. Spannend, ja. Apart om dat nou echt te beleven. Ik bedoel, hij heeft toch een week zo vertraind. Ja. En mij begin natuurlijk dat ik denk van, nou ja, wat dit wordt, dat weet ik net. Maar ja, nou toch mij een grote willen en zin doen om aan de baan op te gaan. Nou, de bril op. Jongen. Dat ligt zo al stoer. Net leeuwen, hè? Wat verdorie. Rit sticht. De rit sticht. Hij bloot hem maar heel rustig onder de Ja. hè? Je trilt er niet eens. Nee. Toen ik de eerste keer koers kon ik het niet eens vergrijpen ook leuwen. Ja, dat is wat 200 alleen, ja. Hoe zullen we het wand denken, joh? Nou, hij wint het, hè? Ja? Ja, hij wint het, maar hij is net benauwd geweest. Zou je het niet Hij hij? is net benauwd, dat, Nee. hij wint het. Ja, hè? Ja, Je hebt het volste vertrouwen. nee, gewoon. En heb je dat altijd al in hem hand? Nou ja, die hebben nog niet voor gehoord, want hij gaat als hij eigen gang. Hoe neem je dat? Ja, avonturier. Avonturier? Ja, een beetje een avonturier. Ja, het is een gokje, hè. Hij had het nog nooit eerder gedaan. Dus we moeten maar afwachten. Maar hij vindt het prachtig, dus nou ja, dan genieten wij ook van. Ik ga. De jaren die staat net. Ik had dus helemaal nooit jet dat ze omroepen 4 minuten, 3 minuten, 2 minuten. Ik dacht, hoe beleefd je er? Nou zit ik er flink achter. Dit is niet goed. Kom op! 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 Ja, verder gaan eigenlijk wel goed, alleen nog had een gatje en dat gatje is net meer dicht. Ik ben er net bij nou. Nou, maar ja, je krijgt even bij die stadhouder komen kennen. Ja, het is net doors. Meneer de Boer. Ja. Hans Beukema, goeiedag. Goeiedag. Ja. Hoi. U bent niet doof, hè? Nee, absoluut niet. Nee. Maar wat is er gebeurd? Ik bedoel, daar bij de stad, bedoel Ja, je? u heeft de hele stad gemist. Ja, joh, maar dat kwam, ik jaren die hele tijd net. Nee, daarom vroeg ik u net al, u bent toch niet doof? Nee, maar Nee. dat is, die speaker, ik jaren net uit de luidspreker komen. Het wordt wel 4 keer verteld. Ja. Het staat over 4 minuten, het staat over 3 minuten. Ja, joh, maar Er was de start 1 minuut en toen ging je nog deze kant op. Ja, ik jaren het net, was ik het wel Je dingen. miste de hele Ja, stad. nee, hebben we en helemaal daar kwam je gelijk natuurlijk er nooit weer bij. Nee, je hebt helemaal gelijk hoor, daar baal ik zelf van. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja. Dus de volgende keer wel even op tijd. Ik jar het, stad natuurlijk. ik ben net Ja. doof, maar ik jar het net door. Als we ooit weg is, dan moet je altijd bij de hinderbloer. Ik heb nooit meegegaan bij de kappel. Zeker om denken. Ja. Want we nog net weer, of maken we nog een keer? Nee, dat hoeft nog niet weg. Die is niet een plek op school, maar Ja. als de stad en mis hier is het verkeerd weg misschien. Ja, nou ja. Nou ja, dit is los. Jammer hè. Jammer. Kitske. Ja. Nog een keer. Ja? Ja, Oké. zit in het roostfinale. Wat gelukkig, mooi. Ja. Mooi. Mooi.
Als je nog maar een keer rieden mij en dan bij het starthek wijzen kennen, dan vind ik het al mooi. Want daar heb ik echt zwier de pest doorheen dat het net zo wie. En ja, dan krijg ik nog een kans om dat nog een keer te doen. Dan kan je nog een keer echt mij. En dan zeker ik net winnen waarschijnlijk, maar dan doe je in ieder geval vanaf begin mei. Dat is leuk. Revanche. Ja, revanche, ja. Ik vind mijn hulpen dingen zo, je moet alles een keer dienen naar. Dus als ik een kans heb om iets te doen wat normaal net ken, dan ging ik daar eigenlijk altijd voor. Ik ga als een keer een berg beklommen en dan ben ik zo verschrikkelijk bang. Maar ik dacht, ik ging er toch in. En dan ga ik dienen. Dat is best eng. Maar als je dan bovenop staat en denkt, yes! De troostfinale, de start is gevallen en Warango Meadow is goed weg. Boys Summerland ook aan de binnenkant. En zo gaan ze op weg naar de eerste bocht. En aan de buitenzijde gaat ook een deelnemer door het derde spoor naar voren. En dat is Gerrit de Boer en dat doet hij met A Dream Wish. Hij ligt er nu veel beter in. Hij heeft de start mooi meegepakt. Gerrit de Boer ligt op plaats 5 en zo zijn ze in de rechte lijn over zijde. Onder aanvoering van Warango Meadow en Dirk Doper. Mooi mee. Goed. Hou vast. Hou vast. Boys Summerland gaat uit. Warango Meadow gaat uit. Ja, dit is die koers. Dit is die koers. En nou ja, op een bepaald moment in de tweede ronde dan rennen ze wat van die voort. Nou ja, goed, klaar. Kinderen kan net hutter en ik weet net ook om nog hutter krijgen. Maar die ging hartstikke mooi. Ik vond het gewoon heel mooi dat ik gewoon in het pak zie. En dan is het verder best. Dan is het verder best. Ik bedoel, clear. Als je dan leest, dan net maakt me niks uit. Wie is de ene les? Hier een les? Ja. Oh, dan ben je hier achter me. Ja. Nou, geweldig. Dat is heel mooi.